Gewoon een machtsstrijd. Een stakingsleider onder vuur. Verder diabetes, suikerziekte. Wetenschappelijke doorbraak gemeld in Leiden. En een rondje rond de kerk met dodelijke afloop. Ouders die hun kind verloren bij een wielerwedstrijd klagen de organisatie aan. Maar eerst de staking van vandaag. Wie is er nou eigenlijk ontspoord? De NS-leiding die een nieuw dienstrooster wil zodat het bedrijf efficiënter kan werken? Of de stakers die zich weigeren neer te leggen bij dat rondje rond de kerk? Want altijd diezelfde ritten maken, dat is zo saai. Bij de collega's van Nova zei de hoogleraar economie, Zweder van Wijnbergen, over dat laatste gisteravond. Om heel eerlijk te zijn, ik weet niet of u ooit op een treinbestuurdersplaats gezeten heeft. Dat is gewoon een saaie baan, dat is precies het probleem. Je doet namelijk niks. Wat accelereren, station uit, remmen, station in en verder niks. Maar je moet wel opletten voor het geval er iets gebeurt, dat is precies het probleem. Het was altijd saai, zegt hij. En hij ziet het probleem niet. Maar over dat rondje rond de kerk wordt nu al jarenlang gebakkeleid. En we hebben dus 2 dagen van stakingen achter de rug. De minister, Tineke Netelbos, wilde aanvankelijk arbitrage over die hele kwestie, maar de bonden weigerden. En zei, ze kon er geen touw aan vastknopen. Kijk, als je niks te verbergen hebt, dan ben je niet bang voor arbitrage. En dus kwam het treinverkeer stil te liggen en de bonden, ze wezen boos. Boos naar de NS-leiding. Ja, ik ben echt boos. Deze breuk wijt ik ook echt helemaal aan NS. Je kunt je afvragen, wie is nou eigenlijk de baas bij de NS, de leiding of de bonden? Is er sprake van een machtsstrijd? Gaat het nog wel om dat rondje? Het woord is aan de stakingsleider Andries van den Berg van FNV Bondgenoten. En de vragen die komen van Sven Kokkelman. Andries van den Berg, u bent nu 2 dagen aan het staken zo'n beetje. De directie heeft nog geen krimp gegeven. Kortom, denk ik dan, die hele staking heeft nog geen moer opgeleverd, of wel? De staking heeft nog niks opgeleverd. Het is inderdaad angstig stil in die toren bij NS. Wat heeft staken voor zin op het moment dat de directie niet toegeeft? Ja, nou ja, soms heb je een wat langere periode van druk nodig voordat een directie toegeeft. Het gaat echt om een principieel meningsverschil hier. We staan recht met de koppen tegenover elkaar. En 2 dagen is blijkbaar niet genoeg geweest. Er zal blijkbaar meer moeten gebeuren om de directie van de Nederlandse Spoorwegen naar ons toe te krijgen. Wat dan? Ja, verdere acties. En meer stakingen? Wat ons betreft, publieksvriendelijke acties. Ik vind het ook heel vervelend dat het zover moest komen, dat er stakingen moesten komen. Ik heb er ook alles aan gedaan om het publieksvriendelijk te doen. Helaas, de directie heeft gezegd, desnoods laten we het maar uitfikken. Ja, dat vind ik onverantwoordelijk gedrag voor een directie. U hebt eerder laten doorschemeren, eigenlijk als we er met deze directie niet uitkomen, dan moet deze directie maar weg. Ja. Daar gaat u toch helemaal niet over als bond? Daar gaan de aandeelhouders over, daar gaat u toch niet over? Daar gaan wij niet over, maar we vinden dat een directie die alleen maar aan het knokken is tegen zijn personeel en die niet samen wil werken met zijn personeel, die moet maar opstappen. En ik geef gewoon de directie nog steeds de kans om samen te werken met zijn personeel, maar dan moet men wel over de brug komen. Maar de directie zegt heel simpel, het gaat om een prestatiecontract met de overheid. We zijn een verzelfstandigde onderneming geworden. We zijn geen overheidsbedrijf meer. Het moet anders. Wij hebben geen keus. Dit is de enige manier waarop wij kunnen functioneren. Dus vanaf 10 juni moet dat nieuwe dienstrooster ingaan. Punt. Uit. Ja, en een goede werkgever die probeert de kerk een beetje in het midden te houden en ook rekening te houden met de belangen van zijn personeel. En ik vind dat deze directie dus onvoldoende rekening houdt met de belangen van zijn personeel. En het gaat overigens om meer, hè? Als je kijkt naar hoe het spoor op dit moment draait, personeelstekort, materieeltekort, hoog ziekteverzuim, vaak tegen de 30%. Mensen kunnen geen vrije dagen meer nemen en de directie doet daar niks aan. En is alleen maar bezig om de mensen een rondje rond de kerk door de strot heen te duwen. Dan vind ik gewoon dat deze directie verkeerd bezig is. Men moet die andere problemen aanpakken. Ja, maar dan gaat u daar toch gewoon voor verder praten? Spitst het nou heel erg toe op 10 juni en een nieuwe dienstregeling? Ja. Zeg dan gewoon, waarom zegt u niet gewoon, oké, dat doen we, wij komen jullie tegemoet, wij gaan die nieuwe dienstregeling rijden, op voorwaarde dat wij vervolgens wel over die andere dingen echt concreet gaan praten en zorgen dat dat opgelost wordt. Nee, maar goed, dat doen wij dus niet, om een aantal redenen, omdat gewoon de variatie voor ons personeel niet goed genoeg geregeld is per 10 juni, dus daarom kan het wat ons betreft niet, en we doen het ook niet omdat we niet onze mensen met de aanbestedingen willen verkopen. Maar u gaat toch niet een heel land lam leggen omdat uw mensen het te saai vinden om elke dag hetzelfde rondje te rijden? Ja, maar het gaat dus niet alleen om dat onze mensen dat te saai vinden. Dat is inderdaad een belangrijk punt, want mensen willen meer variatie hebben. Maar het gaat er dus ook vooral om dat ze straks niet verkocht willen worden aan derden. Is dit niet gewoon een buitengewone, ordinaire strijd om de macht, wie het voor het zeggen heeft bij de NS? Nou, maar dat is het wat mij betreft niet. Ik constateer gewoon dat wij een hele consistente koers gevolgd hebben, steeds. En ik weet ook wel dat we uiteindelijk een compromis moeten sluiten. En ik daag nog een keer de spoorwegdirectie uit om hier met ons over te praten. Maar nu ligt de bal wel een keer aan hun kant en nu moeten zij eens een keer met een compromis komen.
Maar zij zeggen dat hebben wij gedaan, was een arbitrage Die reiziger heeft het heel erg moeilijk. En er wordt op dit moment heel veel op de bonden gekankerd. Maar iedereen moet ook eens een keertje kijken naar de bottenopstelling van die spoorwegdirectie. Ja, maar daar wordt ook naar gekeken. Daar wordt niet naar gekeken. Er wordt wel naar gekeken. Oh, nou ja, dan wordt het wel eens niet eens. Ik vind dat er onvoldoende naar gekeken wordt in ieder geval. Het punt is natuurlijk hoe het nu verder gaat. U kunt dagen blijven staken, eindeloos doorgaan met publieksvriendelijke acties. Maar als de NS-directie zegt, wij blijven bij ons standpunt. Ja, waar houdt dit dan op? Ja, dat is een hele goede vraag, ja. Wie zal het zeggen? Nou, geeft u eens een antwoord. Ik denk dat het zo is, en zo gaat het altijd in Nederland, dat we uiteindelijk wel weer eens een keertje rond de tafel zullen komen met elkaar. En wie gaat dan het eerste buigen? Ik denk de spoorwegdirectie. Dan gaat het dus toch om de macht, wie het eerst buigt? Nee, uiteindelijk gaat het erom om een compromis te sluiten met elkaar. Maar zij moeten nu eens een keer die eerste stap gaan zetten. En als ze dat dan niet doen? Wat zij zeggen voor u, wij hebben gelijk, het kan niet anders. Als zij dat niet doen, dan moeten ze maar weg. Maar daar gaat u niet over. Nee. Daar gaan aandeelhouders over. En de overheid is aandeelhouder en uiteindelijk kan alleen de raad van commissarissen deze directie wegsturen, toch? Maar onze mensen hebben elke dag, dat ze werken bij die Nederlandse spoorwegen, te maken met deze directie. En als deze directie niet wil samenwerken met zijn personeel, je moet werken met je personeel, dat is je menselijk kapitaal. Als zij dat niet willen, dan zijn het slechte ondernemers en dan moeten ze weg. In het weekend zal nog eens worden geprobeerd om die partijen weer aan tafel te krijgen met elkaar. Leidse wetenschappers melden een doorbraak in de bestrijding van diabetes, suikerziekte althans. Ze hebben, na jaren van research, een van de oorzaken van jeugddiabetes vastgesteld. En daarmee zou de weg wel eens kunnen zijn geëffend naar een preventief vaccin. Bijdrage van Robert van Tellingen. Blijf maar op je zijn, meisje. Wat moet die buiten? Zijn we hier sensor? Dat is dat apparaatje wat 280 keer per dag bloedsuiker meet. Dus dat is maar één prik, terwijl je anders keer op keer moet prikken. Dus die mag eraf. Aan het bed van een kind met insulineproblemen. Het gebeurt hem vaker dan hem lief is. Dr. Bruining van het Sophia Kinderziekenhuis te Rotterdam. Specialist op het gebied van suikerziekte. Voorkomen is natuurlijk beter dan niet genezen, want genezen doen we eigenlijk niet. Hè? En als je blijft afhankelijk van insulineinjecties. Goed gedaan hoor. Hey. Geen kick, hè? Niet te genezen. Diabetes ofwel suikerziekte. Eenmaal geconstateerd ben je de rest van je leven veroordeeld tot de insulinespuit. Tot frustratie van patiënten en van veel artsen. Vandaar dat we zo gebrand zijn op die, zeker als kinderartsen en laboratoriumartsen, op technieken waarbij je in redelijkheid de ziekte kan uitstellen en helemaal mooi voorkomen. Dat is voor ons natuurlijk veel belangrijker. Voorkomen van diabetes. De medische wetenschap was tot nu toe veroordeeld tot slecht symptoombestrijding. Maar in Leiden heeft immunoloog Bart Roep een doorbraak bereikt in de speurtocht naar de oorzaak van de ziekte. Een vinding die in de toekomst de ziekte voor duizenden zou kunnen voorkomen. Zelf noemt hij het een wetenschappelijke triomf. De waarde van zo'n vinding is dat je nu eindelijk kunt traceren waardoor ooit er een vergissing is ontstaan die een bepaalde ziekte heeft opgeleverd. En dat geeft dan weer de mogelijkheid om preventief onderzoek te doen. Een vergissing van het menselijk lichaam. Diabetes van het type 1, ofwel jeugddiabetes. Het is de meest ingrijpende van de twee vormen van suikerziekte. Het eigen lichaam maakt geen insuline meer aan. En die insuline is belangrijk. Het zorgt ervoor dat het suiker vanuit het bloed in de weefsels terechtkomt. En suiker zorgt voor energie. Die insuline wordt hier gemaakt in de zogenaamde eilandjes van Langerhans. Bij gezonde mensen zien die er zo uit. Maar dit gebeurt als iemand diabetes krijgt. De eilandjes worden per ongeluk aangevallen door het eigen afweersysteem en grotendeels vernietigd. Niemand heeft ooit geweten waarom het eigen afweersysteem die vergissing maakt. Des te vervelender, want de ziekte breidt zich uit. Het beroerde is dat deze ziekte steeds vaker voorkomt. We weten, en niet alleen in Nederland, maar in alle westerse landen, dat de ziekte iedere 20 jaar verdubbelt in voorkomen. Het is een ziekte waar je niet van afkomt. Je moet insuline spuiten. Je bent er je hele leven van afhankelijk. Dus dat is een buitengewoon ernstige zaak. Niet alleen dat, het is bovendien ook nog eens zo dat de ziekte de laatste 10 jaar steeds vaker gezien wordt bij kleuters en niet rond het begin van de puberteit zoals dat vroeger was. Dus veel vaker, ja, veel vroeger, ja, veel ernstiger, ja.
In Leiden studeerden wetenschappers de afgelopen 4 jaar op de oorzaak van die fatale aanval van het afweersysteem op de eilandjes van Langerhans, de plek waar insuline geproduceerd wordt. Stom toevallig kwamen ze erachter dat het komt door een virus. Delen van dat virus lijken bij sommigen sprekend op delen van de eilandjes van Langerhans. Op het moment dat het lichaam een afweerreactie heeft tegen die delen van het virus, maakt het die dus ook onbewust tegen de eilandjes. Een gedeelte van het virus dus, dat het lichaam beter met rust kan laten. En in de meeste gevallen gebeurt dat ook, zo ontdekten ze in Leiden. Een virus infecteert een mens. Dat virus bevat eiwitten die lijken op die van de mens. Door die gelijkenis zal de afweer van de mens niet zo graag dat eiwit gaan aanvallen. Want het wordt niet echt herkend als vreemd. En daardoor kan dat overleven. Tot zover niets aan de hand dus. Maar bij sommigen valt het lichaam wel dat deel van het virus aan. En daarmee per ongeluk ook die belangrijke eilandjes van Langerhans. Als er wel een reactie plaatsvindt, wordt het virus dus inderdaad opgeruimd. Maar kun je dus ook een reactie krijgen tegen de cellen die dat eiwit wat erop lijkt bevat, de eilandjes van Langerhans. En daar kun je ziek van worden. Diabetes door een reactie op een virus. CMV is de naam van het virus. De Leidse wetenschappers ontdekten het door met een nieuwe methode 8 miljoen celdeeltjes te onderzoeken. Het leek een speld in een hooiberg. Maar ze slaagden erin om exact de reactie van het lichaam op het virus bloot te leggen. Wetenschappelijk is het gerust een triomf te noemen, want sinds ik op de middelbare school zat werd een dergelijke vorm van kruisreactie genoemd als een mogelijkheid. En tot nu toe was het altijd beperkt tot een theoretische mogelijkheid. En hier hebben we met een vrij nieuwe methode kunnen aantonen dat het ook echt voorkomt. Een reden van de vergissing in het lichaam die diabetes veroorzaakt is dus dat virus. Maar deze specifieke vergissing vindt niet bij iedere patiënt plaats. Naar alle waarschijnlijkheid is dit bij de helft van alle jeugddiabetespatiënten wel ooit gebeurd. Zij hebben een genetische achtergrond die ervoor zorgt dat hun eilandjes op het virus lijken. Eén ding wat we zeker weten is dat als het mechanisme opgaat als veroorzaker van type 1 diabetes, dat het kan gelden voor de helft van alle kinderen of jongvolwassenen met type 1 diabetes. De andere helft moet een ander mechanisme hebben, niet dit bepaalde. De vervolgvraag is natuurlijk, ja, wat heb je dan nou aan voor die helft van die patiënten? Nou, laten we zeggen dat er op den duur bijvoorbeeld vaccinatiemogelijkheden zou ontstaan. Dan kan ik u niet zeggen hoeveel procent van die helft daar dan iets aan heeft. Dat weten we gewoon niet. Maar ik denk dat 10-20% een schatting is die, als deze vlieger opgaat, niet overdreven hoeft te zijn. Van het totaal aantal type 1 patiënten bedoel ik dan. Je kunt een vaccin maken waar alleen maar bepaalde eiwitten in zitten, waardoor je wel een respons tegen het virus opwekt, maar niet je eigen eilandjes van Langerhans. Dat is mogelijk. Dat is wel degelijk mogelijk. Aan het begin van een nieuw tijdperk in de bestrijding van diabetes. De uitdaging voor de wetenschappers is nu het voorkomen van de ziekte. Een vaccin ontwikkelen kost enkele jaren, maar is dus niet onmogelijk. En beide deskundigen zijn er een groot voorstander van. Vindt u dat met deze vinding in de hand er gericht naar vaccinatie gekeken moet worden nu? Absoluut. Ja, dat vind ik zeer zeker. En die gelegenheid doet zich ook voor, want gelukkig zijn er proefdieren die diabetes type 1 kunnen krijgen. En de eerste vraag die je dan natuurlijk hebt is of datzelfde cytomegalievirusfragment bij die proefdieren op dezelfde manier tot diabetes kan leiden als Bart Roep gevonden heeft bij bepaalde kinderen. Dat is vraag 1. Is dat zo? Dan kunnen daar voor die proefdieren bepaalde vaccinatiestrategieën worden uitgedacht en gekeken worden of dat inderdaad de diabetes kan helpen voorkomen bij die proefdieren en dus in tweede instantie bij kinderen. Ik ga wel degelijk proberen een vorm van vaccinatie te ontwikkelen waardoor je dergelijke reacties niet kunt ontwikkelen. Het is niet onmogelijk. Licht optimisme in Leiden. Een jaar geleden overleed Mark Vermeulen, 15 jaar. Hij was een wielertalent. Tijdens een koers in Limburg kwam hij met dodelijke afloop ten val.
De ouders van Mark stellen de organisatoren van de wielerwedstrijd verantwoordelijk. Het parcours was onveilig, zeggen ze. En ze staan bepaald niet alleen in hun zorgelijke kritiek. De veiligheid bij koersen laat ernstig te wensen over. Dat vindt ook de Belangenvereniging van Wielrenners. Bij het begin van een nieuw wielerseizoen. Een reportage van Marcel Baas. Uitsluiten kun je ze nooit en zeker niet bij amateurs, valpartijen in de wielersport. De meeste renners halen hun schouders erbij op. Het hoort er nu een keer bij, zeggen ze. Maar doen organisatoren van wielerwedstrijden wel genoeg om die risico's zo klein mogelijk te houden? Elke koers weer zijn renners overgeleverd aan veiligheidsmaatregelen die de organisatie treft. En soms zijn ze uiterst summier. Het kan leiden tot fatale gevolgen. Het is 26 maart vorig jaar, als in het Limburgse Euverum het 15-jarige wielertalent Mark Vermeulen overlijdt. Met een snelheid van 40 km per uur is hij met een deel van het peloton ten val gekomen op dit bruggetje. De jonge renner klapt met zijn lichaam tegen de spijlen van de brug. Hij breekt zijn ribben die zijn longen perforeren. Een tragisch ongeval dat volgens zijn ouders nooit op deze plek had mogen gebeuren. Ik zeg, dat is hier fout, dat bruggetje. Oh, als je het ding toch ziet, dan komt er daar buiten. Zo'n oud ding, is misschien 40, 50 jaar oud. Verticale T-ijzers, daarboven een scherpe hoeklijn overheen. Jongen, dat had niks. Ja, op een zijkant een stootkustje voor, bij het begin van het bruggetje, maar daar middenop gewoon een open frame. Een vangkooi, dat kan ik het niet noemen. Hè. Ja, ik niet. Ik heb alleen Mark gezien, want op dat moment dan, naar de rand toe terug zijn geweest wel, maar op dat moment... Dat opgenomen kan worden in een parcours, hè, zonder zo af te zetten. Hè. Was het bruggetje wel voldoende beveiligd? En wie was daarvoor verantwoordelijk? Vragen die de ouders van Mark onmiddellijk na het ongeval stellen. Nog diezelfde avond haasten de organisatoren zich om te melden dat hen in elk geval geen enkele blaam treft. Een normale valpartij, wat vaker gebeurt in het seizoen, men noemt het ernstige gevolgen. Het is nog vrij kort na het ongeluk, maar denk je dat hier wel consequenties aan verbonden waren in verband met veiligheid voor volgende wedstrijden? Nee, want ik denk dat ze hier in de DEL, het comité wat dat hier al zoveel jaar duidt, die houden alles keurig netjes verzorgd. De brug wordt zeer goed beschermd. En het is een samenloop van omstandigheden waardoor er drie renners door ineens gaan vallen in de laatste ronde. Kijk, een gewone valpartij, dan kun je wel zeggen, heeft toevallig pech gehad. Maar als je hem niet meer mee naar huis kunt nemen, hè, dat moeten ze zich goed realiseren, dan mogen ze zoiets niet zeggen. Ja, hij moest s'avonds naar huis zonder Mark en voor dan zo gemakkelijk daarop voorheen te stappen. Nee, dat... Het is onvoorstelbaar dat ze dat toch kunnen verklaren. Het zou ze gesierd hebben als ze gezegd hebben, wij stellen een diepgaand onderzoek in. Wij zoeken dat uit tot de bodem. Wat is er misgegaan? Wat heeft er mis kunnen gaan? Maar ze schuiven alles van zich af. Ons treft geen blaam. We hebben alle normen voldaan. Ja, wat zijn dan de normen? Waar moeten die aan voldoen? De wedstrijd in Euverum was een zogenoemd criterium, ook bekend als het rondje om de kerk. Eén en hetzelfde rondje gedurende een aantal kilometers. Ze worden gereden door jong en oud, hebben bijna altijd plaats op de openbare weg en zijn dus niet zonder risico. Verkeerszuilen, borden, bomen, stoepranden. Obstakels in een parcours die de renner in gevaar kunnen brengen en dus om beveiliging vragen. En juist aan die veiligheid schort het behoorlijk, zegt Gerrit Fixenboksen van de Belangenvereniging van Wielrenners. Wielrennen is een risicovolle sport, waar zeker de veiligheid hoog in het vaandel moet staan. En wat zeker veel aandacht moet krijgen. En ik denk dat we daar toch een beetje in zijn tekortgeschoten. De derde, de vierde, de tiende en de 21ste, want anders kunnen we geen wedstrijd organiseren. Dat is de praktijk, dat iedere organisator geheel vrij is om zijn eigen evenement in te richten, waarbij er dus geen regels zijn die hem verplichten aan bepaalde minimale eisen te voldoen ten aanzien van veiligheid. Die zijn daar toch bewust mee bezig geweest voor dat parcours. Een klein parcours van 2200 meter voor dat beveiliging. Die zijn er al weken van tevoren daarmee bezig geweest. Ik ga ervan uit dat het professionele organisaties, die weten toch wat ze doen.
Wat dan moet dat toch afgemeten? De meest simpele dingen had dat afgezet kunnen worden. Dan was daar niks gebeurd. Dan was je langs afgeschaafd. Ja, ja. Schaafwondingen wat gekneusd of zo. Dan waren wij zich, hij was zich daarvan bewust. En daar waren wij ons van bewust. Ja. Valpartij kan aan de hand uitkomen, maar toch zoiets fataals. Met de meest simpele dingen had dat kunnen voorkomen worden. Dat is onvoorstelbaar. Bij het ongeval in Overum was de organisatie verantwoordelijk voor de veiligheid van het parcours. De brug was alleen voorzien van twee stootkussens. De ijzeren spijlen die Mark Vermeulen uiteindelijk het leven kostten, waren niet beveiligd. Ook stonden er voor de brug geen signaleurs. Mannen met vlaggen die onder andere de renners erop wijzen dat er een gevaarlijk punt nadert. En ook een ambulance was niet aanwezig tijdens de wedstrijd. Pas 23 minuten na het ongeval was die ter plaatse. En mensen, alstublieft, kijkt u uit als u oversteekt. Waren al die zaken beter geregeld geweest, dan was het nooit zo ver gekomen, zeggen de ouders van Mark. Met heel simpele middelen had dat voorkomen kunnen worden. Hoe heb ik het nog niet over een kostenpost van heb ik jou daar. Dat is met meer simpele dingen. Een hechthouten plaat erop en er was niks gebeurd. Er was er gewoon langs afgeschaafd. En een normale valpartij. Dat was een normale valpartij met wat schavingen en met zo fataal toch niet. Zo'n bruggetje van 40, 50 jaar oud. Ja, en ik denk dat zoiets niet kan gebeuren, hè. Kijk, want anders sta je er als ouders toch niet achter dat ze daar gaan fietsen. Dat denk je helemaal niet meer na. Dat moet gewoon niet kunnen gebeuren. Heer Remmers, ik wens jullie een spannende en sportieve strijd toe. Het is toch een link rondje, dus kijk uit. Vooral de eerste paar toeren. Nogmaals, een prettige wedstrijd toegewenst. Criteriums. Ze worden gereden onder toezicht van de Nederlandse Wielerunie, de KNWU. Dat is ook de bond die eigenlijk de regels zou moeten opstellen. Tot op de dag van vandaag zijn die er niet. En het is aan de organisatoren van Criteriums hoe ver ze willen gaan in het beveiligen van hun parcoursen. Iedereen doet maar wat en dat is te zien. We gaan door met de volgende wedstrijd, want daar gaan we ons handen voor maken. Die mannen staan hier aan de trappelen van ongeduld. In Valkenburg wordt in het afgelopen weekende een criterium gereden voor renners vanaf 8 jaar. Alles is prima geregeld. De ambulance staat paraat. Alle gevaarlijke punten zijn prima afgedekt met matten. En op letterlijk elke hoek staat een signaleur. De dag verloopt dan ook, zonder problemen. Bij deze ronde van Steenbergen is het anders. Er is geen ambulance. Het parcours is weliswaar redelijk beveiligd, maar signaleurs zijn nergens te bekennen. Zelfs niet op de gevaarlijkste punten, bijvoorbeeld deze wegversmalling. De horeca uit Steenbergen. En ook in deze scherpe bocht staat er niemand die de renners waarschuwt. Er vallen geen ernstige gewonden, maar dat lijkt meer geluk dan wijsheid. Het zijn allemaal onnodige risico's, zegt Gerrit Fixenboksen. Er moet iets heel ergs gebeuren, wil men echt serieus erna gaan kijken en echte maatregelen gaan nemen. Het is nu een jaar na de dood van Mark Vermeulen. Maar de KNWU heeft nog altijd geen veiligheidsreglement. De ouders van Mark proberen al een jaar lang uit te vinden wie er verantwoordelijk is voor de dood van hun zoon. Tevergeefs. De politie deed ooit een onderzoek, maar het was oppervlakkig en slordig en leverde dus niets op. Er zijn nu eenmaal geen regels en dus kunnen die ook niet worden overtreden. Heb je het liefst zand erover en met laten berusten, dat we daar niet te veel propaganda van maken. Hè? Hoe laten berusten, dat is hun insteken. Wij moeten met verder. Gisteren kregen de ouders van Mark van justitie te horen dat de kans op vervolging van de organisatoren van die wielerwedstrijd wel heel, heel erg klein is. Dit was Netwerk Zondag, zijn we er natuurlijk weer. Een goedenavond.